Goedemiddag Remco. Ja, we staan in een feestelijke omgeving, maar waar zijn we precies vandaag? Ja, goedemiddag. Leuk dat jullie er zijn. We zijn bij hockeyclub Nijkerk. En we zijn bezig met onze 6e editie van het beach hockey toernooi. Hockey en beach? Ik ken alleen maar volleybal en beach. Ja, dat was inderdaad tot 6 jaar geleden was dat ook zo. Maar we vonden het hoog tijd dat ook de hockey een keer op het zand ging. Dus vandaar dat we daarmee zijn begonnen. Ja, dat vergt denk ik toch wel een beetje aanpassingen aan de hockeybal. Dat klopt, ja. Ook aan de hockeystick trouwens. Dus het is een stick met gaten erin. Want dan kun je iets beter door het zand slaan. En de bal is ook meer een handbal, zeg maar, qua grootte. Dus totaal ander spelletje. Een totaal ander spelletje. Hoeveel ploegen doen er mee vandaag? Want ze hebben allemaal een eigen naam verzonnen, eigen teams. Ja, klopt. Het is vooral de bedoeling dat niet de standaard teams van het veld hockeyen. Maar juist eens een keer in een ander team, andere vrienden mogen ook niet hockeyers zijn. Dus dan is het leuk om een gekke naam te bedenken. En we hebben 3 pools. Vanochtend om 9 uur waren de allerkleinste, onze jongste jeugd. Nu zijn net, is de jeugd afgelopen. En straks over 10 minuten gaan de senioren beginnen. En wat is nou eigenlijk de leukste wedstrijd om naar te kijken? Dat was eigenlijk vanochtend om 9 uur al. Met die kleintjes, met allemaal strorokjes aan. Bloemetjes in hun haar. Dus helemaal leuk. En als je dan hockeyhappers heet of FC Zand. Ja, dat zijn toch hele leuke namen. Ja, ik zie FC Zand achter je zitten. Die hebben de pool gewonnen volgens mij. Dat klopt, ja. Dat is de winnaar van onze Junior League. En hier zijn de winnaar. Maar daarnaast zit het team met het leukste tenue. Tenminste, dat vond de jury. Ja, en hoe heten ze heel toepasselijk nu de regen gestopt is? Dat is een hele goede vraag. Maar dat zijn de Sun Girls. Ik moest even nadenken, maar ik heb hem. Ja. Ja, de Sun Girls, heel toepasselijk. Ze werden gehuldigd, dus ik heb wat lekkers gekregen. En de zon scheen, want jullie zijn nat begonnen vandaag. Ja, het was wel erg jammer. We hebben natuurlijk een maand lang fantastisch mooi weer gehad. En dan, dan is het vandaag wat minder dat het regent. Maar goed, de kinderen heb je daar niet over gehoord. Het waren meer de ouders die onder de paraplu stonden vanochtend. Maar alleen maar lachen, dus helemaal prima. Heel erg goed. Ik wens jullie heel veel plezier vandaag. En we kijken uit naar de andere winnaars. Ja, nou, hartstikke leuk. Dankjewel.